Welkom bij Smalpraat, een programma voor, door en met heel gewone mensen. Vandaag zijn we in de bibliotheek in Echt en gaan naar de boekpresentatie van Laura Teunissen. Gaan jullie met ons mee? Laat zichzelf zien, de bus goed, zo wie ze bus. Vertrouw maar op die hart, vind in die eigenheid die rust. Lieve mensen, chic dat je vandaag hierher bent gekomen voor de presentatie van mijn derde Limburgstalige dichtbundel in het Limburgs. De titel daarvan is Goed wie ze bus. En ik ben nu zo'n jaar of 3 bezig met het schrijven van gedichtjes. En eigenlijk is dit een beetje de conclusie die ik heb getrokken na een jaar of 3 schrijven. Ik ben goed wie ik ben. En dat voelt ergens een beetje gek om dat te zeggen en vooral ten overstaan van euch allemaal. Maar ik vind het toch belangrijk om die boodschap met te geven. En ik hoop dat als je mijn gedichtjes leest, dat je dan eigenlijk tot eenzelfde conclusie komt. Natuurlijk niet over mij, maar over ikzelf. Het is wel even belangrijk dat we dat in de gaten hebben. Dus, volgende gedichtje. Ben wie ze bus. Ben wesse bus. Dood dich niet angst voor. Dat vult gaar niet lekker. En stelt ook deks teleur. Ik ben inmiddels 37 zomers jong. En als ik een beetje jonger word, toen word ik best wel onzeker over mijn eigen. En nu ik het ouder ben, weet ik dat al jong lui onzeker over zichzelf zijn. Maar die durven dat dan nog niet tegen een uit te spreken. Die denken dan, ik ben de enige wat er met zit. En die schamen zich een beetje. En als ik het ouder word, dan denken ze, oh, hou ik dat toen maar geweten. Maar ja, mijn papa had ook hier is, ze zei altijd, als de wedstrijd zich gaat vallen, dan ligt ze dicht. Dus ja, bepaalde dingen moesten gewoon vanzelf ervaren. Als je jong bent, wil ze vooral ook heel graag erbij horen. Dat willen we mensen eigenlijk allemaal. Onderdeel uitmaken van een groep. En vooral als kind bent, dan wil ze heel graag vriendjes en vriendinnetjes hebben. En wie ik het jonger word, vond ik dat toch best wel lastig. Dus mij persoonlijk lukte dat vooral op de basisschool niet zo heel erg goed. En hoe houdt dat met te maken? Eigenlijk het feit dat ik vooral ook een beetje mijn eigen denk wil kunnen doen. En de hubs in een groep, ik ben inmiddels docent, dus ik weet inmiddels wie dat geeft. Het is een klasseklimaat. Er zijn altijd een paar lui wat zo'n beetje de groep aansturen. Een beetje zo de leiders van de groep. Ja, en ik heb toen eens met gekregen, de moest zelf ook een mening hebben. En niet lui zomaar blind volgen, dus ja, dat deed ik niet. En eigenlijk is dat alleen maar goed. Maar als kind wordt dat toch best wel moeilijk. En daardoor heb ik me af en toe toch best wel een beetje eenzaam gevoeld en niet helemaal geaccepteerd. Maar inmiddels heb ik mijn weg echt wel gevonden en weet ik ook wel beter. Het is een zoektocht geweest. En een paar gedichtjes die ik over dat thema heb geschreven, die wil ik graag met u delen. De hoeft niks te compenseren. Dus van die eigen al genoeg. Diep van binnen weet ze dat eigenlijk ook. Hou ze te vergeefs bij anderen gezocht. En nog een terug. Leef volgens die principes. Draag uit wat ze belangrijk vindt. Ze zal zien dat ze zich als vanzelf met gelijkgestemden verbindt. Want als ik hier nu om me heen kijk, dan ben ik hier met een hele hoop gelijkgestemden. En er zijn lui die ik persoonlijk ken, maar er zijn ook lui die ik eigenlijk helemaal niet zo goed ken. Of alleen uit verhalen of via sociale media. En dat is chic als ze dus op een gegeven moment gaat vinden hoe ze zelf achterstuit, hoe ze passie voor hebt. En dat ze dat dan uitstraalt. Dan trekt ze vanzelf lui aan met soortgelijke interesses en die eigenlijk een beetje met tegen op één golflengte zitten. Ja, en zelf krijgt ze dan bijna vleugeltjes. Dus dat is heel erg schoon om te merken. Ik zag het net al, ik werk als lerares.
En ook als lerares heb ik gemerkt dat dat een bepaald slag lu is. En ook daar heb ik gemerkt, ja, weer delen een bepaalde passie om mensen het met te geven, om mensen te motiveren. Er zijn ook een aantal docenten en oud-docenten hier aanwezig. En er is niks zo chic als lu het met te geven, of dat nu vakinhoudelijke kennis is, of dat ze reflectievermogen bijbrengt, of dat ze uitdaagt om na te denken of een eigen mening te vormen. Het is heel mooi als ze jongeren in dat proces mogen begeleiden en het met mogen geven. En dat kent ze als docent. En ik merk dat het schrijven eigenlijk een beetje een verlengde door van het werken is. Ook in het schrijven mocht ik af en toe... ik wil niet wie zo'n docent, wie zo'n lerares klinken, maar ik probeer toch ook hier en daar het lessen te delen. In de hoop dat jullie er gaat uit metnemen. En dat ze er gaat aan hebben en dat ze er gaat in herkennen. En ja, het voelt heel erg goed om mijn eigen denk te blijven doen, wat ik van hoe ze het heb metgekregen. Ja, die passie gaat doen waarvan ze zelf merkt van dit voelt goed. Als ze dan dit als reactie terugkrijgt, ja, dan werkt dat heel erg motiverend. Dus een gedichtje over dingen met die haar doen. Want dat is eigenlijk altijd goed. Door dingen met die hart, of verklaart men zich voor gek. Het wordt echt wel gewaardeerd op de juiste plek. En wat ik deze schrijven ook heb gemerkt, is dat ik mezelf eigenlijk niet corrigeer. In de boekje staat alles heel net opgeschreven. Je wilt mijn schriftje niet zien waarin ik schrijf. Want ik heb echt een typische docentenhandschrift. Hier wel hanepuut. Maar wat ik wel merk is, ik ga, ook al is het een hanepoort, ik ga niet dingen doorkrassen. Of als ik het gedicht klaar heb, dan nog eens heel kritisch herkijken en analyseren. Ken het niet nog beter? En dat is best wel bijzonder, want ik ben toch wel een beetje perfectionistisch aangelegd. Als je gaat luisteren dat te gooien. Dat is ook een motto wat ik van de hoes heb metgekregen. En daar stond ik ook achter, daar ben ik ook blij met dat ik dat met heb gekregen. Maar ik vind het dus ook heel fijn om te merken, ja, als ik schrijf, dan pak ik niet de corrigerende lerarenpen. Nee, ik laat de woorden gewoon zien wie ze zien. Want wat ik schreef, ja, dat komt van een hele pure, authentieke plek. Dus dat heeft eigenlijk niet echt correctie nodig. En dat vind ik heel erg schoon om te merken. En je weet, ik schreef heel persoonlijk, vooral ook over emoties. En 2 gedichtjes wat daarover gaan, die deel ik graag met je. Emoties lijken deks lastig, maar ze maken ons tot mens. Probeer ze dus niet weg te duwen. Zorg dat ze erover kallen kent. En schrijven, zeker als ze persoonlijk schrift, kan af en toe best een beetje confronterend zijn. Maar goed, dat maakt niks uit. De confrontatie met zichzelf is vaak het allermoeilijkst. Maar het lost je niks op als ze immer wegkijkt. Dus schrijven, zeker voor mij, schrijven is ook leren. Leren over mezelf. En ik ben heel benieuwd wat ik in de komende jaren allemaal tegen ga komen. Ik heb fijn dingen voor mezelf ontdekt, ook minder fijn dingen. Maar ja, ze horen allemaal bij mij. Ze maken me tot mens. En ik denk dat we dat allemaal hebben, dus dat is prima. En nu ik hier zo staan en ook Dexter lezingen moet geven, ja, dan kan ik dus ook best wel, voor mijn emoties ben ik heel open. En ik kreeg ook best regelmatig berichtjes en mails van, oh, Laura, knap en dit en dat en wie ze dat thuis. Maar ik wil toch ook even heel eerlijk naar u zeggen, ik doe dit heel graag, maar soms is het ook best wel pittiger. Ik heb ook wel momenten dat ik merk, ik kan hier gelukkig een beetje op steunen, af en toe dan sta ik best wel met knikkende knietjes. Of bepaalde teksten wat ik voorlees, dan denk ik van, even op de stem letten. Dus ik hoop niet dat je denkt, oh ja, Laura, dat alles gaat vanzelf. Nee. Ik heb goeie dagen en ik heb minder goeie dagen. En dat is heel normaal, dat is prima. Dus de ene dag dan is het heel fijn als ik van iemand hoor van, oh, dat heeft me geïnspireerd met die gedicht.
Maar geloof me, ook ik heb dagen nodig dat iemand anders mij moet inspireren. En dat kan een vriendin zijn, dat kan mijn ouders zijn. Dat kan een student van mij zijn. Dat je denkt van, oh ja, fijn is toen ik even de energie geeft, dat hou ik nodig. Het is fijn als wel mensen dat ongerein kunnen doen. Voor zijn eenmaal kwetsbaar. En af en toe denken ze van, kwetsbaar, dat is misschien een beetje lastig of vervelend. Maar ik heb eigenlijk gemerkt dat kwetsbare, dat is eigenlijk juist een beetje schoon. Misschien zijn dat wel ook schone randjes die we mensen hebben. Allemaal zijn we kwetsbaar. En waar we geraakt, dat is omdat we uit liefde en compassie zijn gemaakt. Dus kwetsbaar zijn, zacht zijn, dat is niet altijd makkelijk. Maar eigenlijk kan de vrouw zeggen, zacht zijn is heel sterk. Als ze zacht kent zijn, als ze over die emoties kent skallen, daar heb ze ook kracht voor nodig. Goed. Goed wiesebus. En dus niet perfect wiesebus. Kom je weer terug op dat perfectionisme. Goed wiesebus. Er hoort voor mij ook de kleur groen bij. En sommigen van u zullen misschien denken, oh, groen, slakker boys, hè? Ik ben een slakker meidje, toch? Of veldeke, hè? Het oog als kleur, groen. Maar ik heb vooral groen gekozen in eerste instantie voor die bloemen wat hierop staan. Er werd me net al gevraagd, Laura, die bloemen, waar komen die eigenlijk vanaf? Ja, die fotografeer ik zelf. En dit vind ik eigenlijk heel bijzonder, want dit zijn bloemjes waar ik eens een keer een lezing heb gekregen. En die vond ik heel erg schoon. En toevallig dat die mevrouw had me toen gevraagd, ga je verborgen belde ze me nog. Ze zei, Laura, ik kan niet komen. Ik zeg, dat maakt niet zo. Ik snap het, grippen druk. Ik zeg, maar je zit er toch bij, want ik bloemjes staan op de kaf. Dus dat vond ze heel schoon om te horen. En ja, ik vind toch ook altijd de achterkant wel een beetje belangrijk. En die foto heb ik al een paar keer gedeeld en staat ook op de poster. Ja, groen vond ik ook heel goed hier bij deze foto passen. En deze foto is een jaar of 3 geleden gemaakt door een vriendin. En je kent misschien zien, ik sta in een afgebroken boomstam. Ja, in mijn streek in het park. En als je er nog gaat beter herkijken, ja, ik meende er echt de vorm van een bloemke in te herkennen. Goed, misschien zie je vooral bloemen, ik weet het niet, omdat ik ervan hou. Maar ik vond het zo leuk en voor ik het wist, ja, dat heb ik ook een beetje van bij ons in de familie. Als ergens een paard stuit of de vangen, of woep, weer springen gelijk erop. Dus ja, het stond een boom met een gade in, woep, ik sprong in de boom. Goed, en dan ook maar gelijk een pose erbij. En wat ik eigenlijk heel grappig vind, de boom die is gebroken. Ja, eigenlijk is de boom gewoon gebroken. Maar toch zit schoonheid in de gebroken boom. Als ze een beetje angstig herkijkt, dan kan ze dingen dus in een ander perspectief zien. Dus ik weet het niet. Misschien herkende ik mezelf ook wel een beetje erin. Geen idee. En weer mensen voelen ons misschien soms ook een beetje gebroken. Dat we het echt zwaar hebben gehad. Maar dat wil het niet zeggen dat we dan minder sterk zijn of dat we minder schoon zijn. Dus heel bewust deze foto. En ik zag het eigenlijk na het oog al. Bepaalde dingen heb ik geplaatst kunnen geven door erover te schrijven. Maar er zijn even goed echt nog wel bepaalde thema's waar je het af en toe een beetje moeilijk met hebt. En ik denk bepaalde dingen wat ze als mens metmaakt, misschien geeft ze die wel nooit helemaal 100% een plekje. Misschien komt ze er wel nooit helemaal gans overheen. En ik persoonlijk moet dan bijvoorbeeld denken aan mijn oma. Het is vandaag 24 november en dat is Sint-Katrien. Dat is haar naamdag. En ik word bang voor dat dit zo gaat gebeuren, maar het maakt niks uit. Want dat is gewoon, hou je van, dat is menselijk. Dus ik vind het chic dat ik dit vandaag op haar naamdag kan doen. En ik mis haar ontiegelijk en dat gemis zal blijven. En af en toe is dat een beetje shit. Maar eigenlijk is het ook schoon, want gemis betekent dat er heel veel liefde is geweest. En dat die liefde nog immer voortduurt. En oma is gewoon bij mij, in mijn hart. En ik denk dat we mensen, wie gezegd, hebben allemaal van zo'n thema's wat soms lastig zijn. Maar iedere dag, dat we 's morgens weer opstaan, gaan we door. Iedere dag boeken we
letterlijk vooruitgang. Ook al voelt het misschien af en toe alsof we ons bijeen moeten rapen en vooruit moeten slepen. Maar we gaan door. En weer mensen zijn heel erg sterk. En ik kan me voorstellen dat sommigen nu nog veel meer hebben metgemaakt als mij. Want ja, 37 is nog niet zo heel erg oud. Maar we maken er allemaal wat van. En ook daarover heb ik een aantal gedichtjes. Sommige pijn, die gaat nooit weg. Die draag ze immer met zich met. Toch betekent dat niet dat in het verwerkingsproces gaar geen vooruitgang zit. Die pijn die draag ze biedig, maar ze bepaalt niet wat ze bus. Leer haar beetje bij beetje te accepteren. En wijn steeds gaat meer die rust. Ja, Lu. Zichzelf en het leven accepteren en ervan genieten, dat is af en toe geen kattenpis, om maar even een lekker plat woord te gebruiken. Je weet dat ik heel vaak schreef over genieten van de kleine dingen in het leven. Want die zien er. Het heeft de hele week geregend, het wordt hartstikke grauw. En ja, we zitten nu wel binnen, maar geloof me, boete schijnt de zon. Dus dat is toch heel fijn om te zien. En ook ik heb af en toe van die dag, dat ondanks dat de zon schijnt, dat het toch grauw aanvoelt. Dus toch weer even een gedichtje over die thematiek, over het waarderen van de kleine dingen. Want het is belangrijk dat we dat blijven doen. Af en toe vergeet ik wie goed ik het eigenlijk heb. Vooral als het weer eens even allemaal niet zo lekker loopt. Dat gebeurt iedereen wel eens. Verzin het dan duister in. Zijn blind voor ons eigen dingen. Waarderen niet wat kan. Maar er is wel mens voor. En het is oké. Ik weet, ik woon inmiddels in Maastricht. Dus ja, Rieu heeft mij toch af en toe ook een beetje beïnvloed. Dat hoort je in dit gedichtje terug. Lopen zoet de moord. Zing lekker hel en vals. Stap eens op zijn teen en dans een scheve wals. En moesten dan alle kritiek maar wegwuiven. Moi. Staan open voor kritiek, maar hou zelf de regie. Ongegronde adviezen, schuift die gerust opzij. Dus laat dich niet intimideren, kleineren of chanteren. Weet heel goed wat ze bus, sterk en zelfbewust. Ja, twijfel, angst, allemaal heel natuurlijk, natuurlijke reacties. En groen is natuurlijk ook, ja, er is echt van nagedacht over dit groen. Groen is ook de kleur van de natuur. En op vandaag is heel veel digitaal en op kunstzinnige manieren bewerkt. Maar weer, mensen zijn natuurlijk ook natuur. Ons eten is natuur. Bepaalde grondstoffen, wat voor producten gebruikt werden, is natuur. En dan kom je weer bij die emoties. Ook emoties hebben, emoties uiten, is natuur. En om hulp vragen, lieve mensen, want als ze dan met dat nu steeds beginnen, dan hebben ze misschien af en toe ook hulp nodig. Dan is dat ook heel natuurlijk. Dus samen is niet om hulp te vragen. Samen kan het ook nog leuker zijn. 2 gedichtjes hierover. Durf om hulp te vragen. Dan bussen niet wrak. Af en toe hebben ze immers nodig. Dat is toch gaar niet gek? Het gedicht wat ik net heb voorgelezen. De hups gewoon van zo'n dag, dan denkt ze, deze dag gaat nooit om. Of de hups van zo'n dag, dan denkt ze, wie moet ik hier doorheen komen? Maar, zolang ze 's morgens die ogen weer open, thuis, best er doorheen gekomen. En er is iedere keer weer het chance wat ik kan verrassen in het leven. Ik hou dit echt nooit verwacht hier te mogen staan. Nu inmiddels het 3e beukje. Mede ook door u, omdat je er goed op reageert. Dus ik blijf gewoon doorgaan. En ik hoop dat je ervan geniet, want je kent het motto van mij. Van mij, voor dich, heel bewust gekozen. En in het plat, want ja, dat vult gewoon het meest eigen.
Dus mocht je daar interesse hebben, dan mogen er een blaaier. Ik signeer ze ook graag voor u. En ik ga hem voor u afsluiten met het allerlaatste gedichtje in de bundel. En dat geeft eigenlijk weer waarvan ik hoop wat mijn gedichtjes voor u zijn. Ik hoop dat het knuffels op papier zijn. Zo zijn ze bedoeld. Pak gerust mijn hand en kom dan in mijn arm. Vul dich fijn en veilig. Het is er aangenaam en warm. Kom er rustig schoelen. Laai op van je energie. Egal wat ze zoekt, ik geef het dich. En gaat extra leefde erbij. Dankjewel. Merci. En ik heb Inge beloofd, en dat ga ik ook doen. Ik ga Inge dadelijk een exemplaar geven, zodat ook alle mensen in de biep het boekje kunnen leren. Maar het eerste boekje, het allereerste boekje, want ik heb het echt nog niet uitgedeeld. Het allereerste boekje wil ik toch even aan papa en mam geven. Dus. Want goed, wie de bus? Ja, zie je bij mij geen eindje zat, hè? Moet die. Goed gedaan. Delen, hè? Om de beurt. Ja, oké, goed. Inge, deze is voor dich of eigenlijk voor alle mensen wat hier in de biep komen. Voor de collectie. Zodat iedereen kan lezen, ook in het plat. Ja, hartstikke bedankt leuk. dat we hier mochten zijn. Het was heel fijn. Dankjewel. Graag gedaan. Ik moet zeggen, ik heb er een aantal gehoord waar ik denk, daar moesten ze een tegeltje van maken. Ja. Nee? En een paar, dat ze denkt, het is zo raak, zo treffend, dat ze wil ik eigenlijk wel Dank u. ophangen. Ja. Hartstikke bedankt. Graag gedaan. En gewoon inderdaad goed verzorging. Ik denk het niet aantreffen, maar mijn eigen exemplaar is natuurlijk minst. Dankjewel. Dank u. Bedankt voor het luisteren. Laura, je hebt hier net je boekpresentatie gehad. Hoe vond je het zelf? Ik vond het heel bijzonder, heel fijn. De opkomst was heel fijn. Ik zag dat mensen echt goed luisteren en ervan genoten. Dat heb ik net ook van een aantal mensen mogen horen. En het is gewoon ook heel bijzonder altijd om hier in de Biep in Echt te zijn. Toch de plek waar ik vandaan kom. En ik heb nu heel veel energie. Het was echt heel fijn om te doen. Ja. Ja, ik vond zelf het mooiste stukje dat je emotioneel werd bij het verhaal van je oma. Ja. Wat heeft ze voor jou betekend? Dan moet ik kijken dat niet weer de waterlanders komen. Mijn oma en ik waren echt altijd 2 handen op 1 buik. En wat heeft zij voor mij betekend? Ik kon altijd bij haar terecht. Ik heb 2 hele fijne opa's en oma's gehad, maar met haar had ik gewoon een hele bijzondere band. En het is de moeder van mijn vader. En zij woonde altijd naast ons, samen met mijn opa en mijn tante en oom. Dus we zijn sowieso als familie altijd heel hecht. En mijn oma kreeg op een gegeven moment problemen met haar gezondheid. En daardoor was zij aan bed gekluisterd. En ik ging eigenlijk altijd naar haar toe en dan ging ik bij haar op het bedje zitten. En dan spraken we over de dag of over het weekend. En ik kon met haar over alles praten. En zij was natuurlijk een paar jaartjes ouder dan dat ik ben. Dus als ik dan met bepaalde dingetjes zat, dan had zij altijd wel een paar troostende woorden voor me. Dus zij was gewoon altijd die warme knuffel. Of zij was die... van haar kreeg ik die warme hand en die mooie, verzachtende woorden. En ondanks dat ze het moeilijk had, gingen ze gewoon door. Iedere dag opnieuw. Dus ook kracht en doorzettingsvermogen. En daarnaast even goed zacht kunnen zijn. Daarin is zij echt een voorbeeld voor mij geweest. Ja, dit boekje gaat eigenlijk over van je bent goed genoeg zoals je bent. Kan er dan nog een vervolg komen? Ja, dat kan. Want het schrijven, dat gaat toch maar gewoon door. Dat is echt voor mij inmiddels iets heel natuurlijks geworden. Ik heb ook alweer nieuwe plannetjes. Maar voor alles is een tijd. Dus ik ga eerst hiervan genieten. Maar die creativiteit en dat schrijven gaat zeker door. Ja.
Oké. Laatste vraag. Je hebt nu hier je boekpresentatie gegeven. Ga je nog op andere plaatsen vertellen over je gedichtenbundel? Ja, absoluut. Ja, dat zit zeker in de planning. Volgende week ga ik bijvoorbeeld naar jullie collega's toe in Roermond bij OR6. Daar hebben ze het programma Wo hebben weer het over van Christrinus. Dus daar zal ik ook wat meer vertellen. En in het nieuwe jaar staat er ook nog van alles op de planning. Ja. Oké. Nou, Laura, bedankt voor het verhaal. Bedankt voor de mooie presentatie. Bedankt voor het komen. En heel veel succes. Dankjewel. Dankjewel. Wat heeft Laura veel verteld over zichzelf en hoeveel leuke gedichtjes heeft ze voorgedragen. Als ik u was, zou ik dit leuke boekje zeker aanschaffen. Voor nu bedankt voor het kijken en tot een volgende keer.